Goedemiddag en welkom bij Joet. Het is dag verint nota restig in uw provincie. De politie had wel een paar meldings van vuurwerkoorlast gekregen, maar hoefde verder nog net in actie te komen. Terug het Minnewaar is er nog net een soort vuurwerk aanstutsen, al knallen ze de hier in Broekste Woud flink op los met karbid. Gewoon waljekoekenkrim had smoordrok. Voor de politie is dat op nota net het geval. Op de eerste plek hopen we natuurlijk dat het een hele gezellige en fijne dag wordt. Dat nota gaat het hartstikke goed. Maar jong hebben we natuurlijk manmachtig oorlog aanwezig. En ja, altijd ergens uit de gewoon driegt erin, dan griepen wij in. Tjin vernielings en illegale fjurren zal joen vannacht hut optreden worden. Twee mannen van 20 jaar uit Drachten binnen juist terug de politie oppakt voor bistenmishandeling. De twee stutsen een vuurpilk aan, maar daarom een levende moes vaststeept. Dit is de moes dat het om gaat. Die wordt opvangen in deze bistenwinkel in Burgum. Het beestje had een paar bronplakjes op roem, maar verder gaat het goed met hem. De moes is juist middag bij dezelfde bistenwinkel maar nog een orenmoes kocht door twee mannen. Ze woonden de beestjes de loft in zitten, maar dat misleerde. Politie zagen het gebeuren. De collega's renden erheen en die zeiden dat deze man onder een stakje van de vuurpijl had een plakboom, had een bruine moesboom. De twee binnen vers zet op het bureau en bleven daarmee uit nij zitten. De eigen veerdienst de Schelling is in peteer, maar de veerdienst Waddentransport door een mogelijke fusie. De beide partijen zullen dan in 2012 in een bedrijf worden matten. Rederij Waddentransport is al haast 30 jaar vrachtvervierde tussen Haans en de beide eilanden Vlieland en Skilge. Een fusie zou grote voordelen opsmieten kunnen voor de Skilge rederij EVT. Waddentransport heeft zijn eigen laten lossen faciliteiten, zowel op het schip als in Hallingen en op de Schelling. Ja, dat is natuurlijk een stuk eenvoudiger ten opzichte van die gekke venstertijden aan de Rijksaanleginrichtingen. Dus daarmee wordt het ten aanzien van de vracht, of zou het een stuk makkelijker worden. Nevens de EVT binnen de eerste peteren goed verroen. Concurrent rederij Doeksen liet weten dat ze een mogelijke fusie restig afwachten en nog geen bedreiging zeggen. Roofdierenopvang Pantera bleef in nije bekeep. Alle tigers en leeuwen zoenen dit hier verhuizen naar landgoed Hoenderdaal bij Annapolona. Maar dat gaat net terug. Er is een zakelijk conflict met de eigenaar van Hoenderdaal. Pantera had erom besloten het centrum in Nijenbekeep open te houden als eerste opvang van roofbeesten. Er binnen wel extra inkomsten nodig, want de beesten verbleven en bijgebouwen binnen onvernijing ta. Pantera wil onder andere extra geld binnen helje terug roofbeesten stront te verkeerpjen. De stront kan gebruikt worden in de tuin om katten na te schrikken. Op Omroep Friesland Radio is zo'n van de Monson de Frieske top 100 te jaren. Harkes hadden list geerstald uit 184 noemers. Er binnen dit hier 24 nije noemers in de top 100. De hoogste binnenkomer stiet op 14. Dat is Zilveren Snie, zongen toch Bruno en Judith. Dit noemer is maken in de jestvakantie, maar de Harkes van de Omroep. De nummer 1 wordt vasthuizen bekendmaken. Het oprommen van hennepkwekerijen in Friesland zult tonight net meer die in worden terug over verwerker Omrin. Onnota waard Omrin altijd inskekelen als er weer een kwekerij ondutsen wie, maar toch nieuwe regels moest het werk Europees onbestegen worden. Het oprommen zal van 1 januari zo in heel Nederland die in worden terug een bedrijf uit Eindhoven. Op deze wijze smiet de ontmanteling de politie echt nog wat geld op, zei de verwachting. Uiteindelijk zijn het restmaterialen die nog een bepaalde waarde hebben. Voorheen werden die vermalen tussen de planten en de potgrond. En je ziet toch dat we moeten ook duurzaam gaan ontmantelen. Dat betekent dat we metalen gewoon gescheiden houden van de rest van het afval en dat gaan verkopen. Friesland is goed vertjintwurgen op het WK Sprint in Calgary aan januari. Reetrieden hakken ten oor. Zo wie de juster op het Nederlands kampioenschap Sprint in Tialf een volslaan Friesk podium voor de vrouwen. En ik bij de Maliër Friesk succes. Sjoerd de Vries uit Twellingeer pakt de tweede plak en een startbewijs voor het WK. Hij sluit zo 2012 tevreden na. Tot nu toe is het gewoon echt een grandioos mooi seizoen. En dat was van droom. Stefan Groothuis wordt Nederlands kampioen. Bij de vrouwen zorgt het Marit Leenstra voor een grote verrassing. Terug zal maar trainer te worden na een fantastische 1000 meter. Thijs Joenema is de vlugste op de 400 meter en wordt uiteindelijk tweede. Ze maaien beide Margot Boer mee naar het WK in Calgary. De Gwijnge Riepster pakt voor de tweede keer op regen de titel. Niemand heeft een steek laten vallen eigenlijk. Iedereen heeft hard gereden. Dus dat is mooi als je gewoon dan wint. En dan zeggen we het besluit nog even naar de waarsverwachting.
Jong is nog wat ruim, maar de ierwiksel is het op de meeste plakken droeg. Er is ook kans op mist. De wind is matig rond vrij krachtig en komt uit het zuidwesten waai en het is een graad als 8. Later in de nacht zal het stevig regenen. En dan Nijsdij. Die dag begint ek maar rein, maar letten we het droeg. Mogelijk dat op gewoon plakken de zinnen er nog wel bij komt. Het is wel warm voor de tijd van het ier. Het is een graad als 12. En dit weer het nijs in het kwad van Artiesdij 2011. Om 6 uur dan is Joert te weer en dan maar langere reportages. Graag om dan, op onze veste noffelijke jong en een goeie ierwiksel.